Hi guys, it's Diego. So today we're gonna play a game. The game is called rock, paper, scissors. And if it's your turn, you either pick truth or tea. If it's your turn, you either pick tea or drink. Yes. And this will be the drink. There's water, oil, spice, sauce. And that no? Yeah, that's what's in the drink. One, two, three, go. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Awesome! Hindi pa ka magtutog eh. Kakay, baby. Tea or drink? Tea, may. Yeah? Yun man yung context. Yun may context. But we can't get a record. She's quickly going to fix a phone for someone to call. Pati ba pa Nisha man? Nisha si Matlux eh. Isa lang na. Oo, dun. Lipa sikis, lipa. Ilang wais net calling, no? Hana berpisah dengan kita senito biya. Kung nagkano biya. Hindi, mapapipusaan mo. Si Hani pa na wais net calling mismo sa siya online eh. Ikiman amis. Friend, may calling. Yo, diyan mo sa may rakit. Ego pininin sa palami parante. Hello? Sige, loudspeaker. There you go. Huh? Kan ik je ja, Diego? Ja. Wat goed. Ik wil iets zeggen. En dat is. Ik is ernstig. Kan ik het zeggen? Waarom was het Diego is die? Damis. Ayo, tarat. Why? Tarat na guru. Ik like you als een vriend. Dan wil je even nog een juist met dat nog. Ja. Maar je wacht niet, bro. Als je maar naar het zo. Hoe kan het? Ja, no, katik ka mas nakatumikilis ko. Kom net man sa rilat na. Go. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Nein, man! Okay, Pati no, ito talati. Igit. Oh yeah. Ito tinagsipa ka. Igit. Are you serious? Igit. Igit, may purusas ko na weggegooid. En hij weet het nou nog niet. En toen wat het toen dacht ik, en toen die alles lopen van vat. Kijk, dat gebeurt. Hij is het. Ik geef jou. Ik geef nou voor jou. Om ook voor iemand te bij jou. Zij moet bij jou. Wat is erin? Doe het erin.
Dialom, dialom. Ay, saan ko? Sipong set, alit ito pulang sa'yo. Saya mana yang mau berawal Asik, asik. Sipong. Sinit set itsong punta si Sao. Aja bisa ko Roy. Aja bisa. Bisa ya. Bisa sampai? Belum pala. Kalau juga iets vraag. As baie belangrijk. Bisa wie parat. Ja, sorry. Ik heb iets om voor jou te zeggen. Wat? Wat moet je nog een groot deel maken van het in? Nee, sorry. Ik like jou als een vriend. Ayo, wacht. Als ik maak je het ook niet. Wat bedoel je? Gewoon niet weten. Hoe kan zij wel? Hoe had zij? Ik had vervangen. Oké, is fijn. We gaan verder met jou lang vragen, man. Dat is op jouw phone. 1, 2, 3, go. Ah, waar is dat? Oh, kijk, wat is dat? Ik snij. Sorry. Staan op in scherm. Ik was zo staan op in scherm. Dan moet ik een video maken van jou. Staan op. Ik ga drum. Terang siya. Like, terang siya. Kom, terang. Dilo ay si terang. Okay, go. 1, 2, 3, go. Temen. Ik ga terang. Ik terang niet. Als je mau. Ik terang mana ya? Wat heb ik? Kapba, what's the sambihan ikang makin gana. Maakan iman bisa senikin. Katulad kang kastiri. Please like and subscribe, guys.